gisteren hebben we dan de eerste rondjes gedaan op circuit Zandvoort. Buiten de simulatierondjes had ik dat nog nooit niet gedaan en ik draaide maar een 2.11. Schijfvlak had ik toch wel wat problemen en vandaag heb ik dat overwonnen. En met een 2.06.345 dacht ik of zo, heb ik de snelste tijd van ons team gezet. Dus ik ben daar heel blij mee. Ik heb goed gereden, het is heel werken. Gevaarlijk baantje, tricky. Maar ik ben heel tevreden met het resultaat. En ik denk dat er nog meer in zit. En de wedstrijd ziet er ook vol uit. Ik ben heel blij. Veel auto's rondom mij, veel gevechten, veel inhaalacties. Dat was veelbelovend. Ik heb mij goed geamuseerd de eerste ronde, maar wij hadden een 30 seconden penalty gekregen en moest die binnen de eerste 5 ronden doen. En ik ging normaal de eerste ronde binnenkomen, maar het was te plezant op de baan. Dus ik heb gewacht tot wanneer dat er wat minder auto's waren, dan ben ik de pits binnengekomen. Een weekend vol emoties en vol verrassingen eigenlijk. We zijn hier gisteren alle drie voor de eerste keer komen testen op circuit Zandvoort. De eerste rondjes vielen voor mij heel super mee. Ik vond het een super circuit. Dus het was veelbelovend voor de koers van vandaag eigenlijk. Echt een heel leuk circuit. De kwalificatie bijvoorbeeld was super leuk. Nu ook de eerste half uur super leuk. De laatste half uur was minder omdat de wagen helemaal op was. Maar een leuk weekend gehad. Het enig minpuntje was na de kwalificatie en we constateerden dat er eigenlijk één motorsteun stuk was op de wagen. Alle MacGyver opgelost. We hebben het risico genomen om toch voor te rijden met een paar aanpassingen. Onverwacht heeft de wagen eigenlijk volgehouden tot de tent van de race. Het was een beetje veel code 60. Ik denk dat ik er 3 meegemaakt heb. Dus dat was langs de ene kant wat minder, omdat je wat minder raced. Maar ik vond het een hele leuke race, een hele leuke ervaring, een heel leuk circuit. Ik heb 2.06 gedraaid. Iets meer geprobeerd, maar dat ging niet. De banden waren daarvoor niet gereikt. Maar top weekend eigenlijk. Weekendje aan zee, perfect. Hè?